Welkom bij Nerdcultuur. Vandaag gaan we het hebben over de nieuwe M. Night Shyamalan film, Trap. In de laatste paar jaar lijkt het er wel weer op dat M. Night Shyamalan zijn draai weer een beetje gevonden heeft. En ik was dus ook wel gewoon benieuwd naar deze film. En de trailer die had dus wel echt een duidelijk beeld geschetst van wat de opzet is van deze film. Maar omdat het een Shyamalan film is, verwacht je dus altijd nog halverwege een twist ergens. En ik denk niet dat je daar in het geval van deze film echt te veel hoop in moet leggen, maar ik moet wel zeggen dat de trailer in ieder geval een groot deel van de film verborgen heeft weten te houden. En dat is dus sowieso al wel een compliment. Daar moet ik de film dus ook wel gewoon heel veel credit voor geven, want je zou denken dat die dus gewoon heel de film lang zich afspeelt binnen een concert. Maar het blijkt dat de film uiteindelijk dus na het concert ook gewoon nog veel meer te bieden heeft. En ik denk dat het daar dus ook wel wat interessantere twists en turns neemt nog. Maar goed, zoals de film dus gepitcht wordt in de trailer, volgen we een vader en een dochter die naar een concert gaan van een super populaire popster. En het is echt iemand van het level Beyoncé of Taylor Swift of zo. Zo moet je hem een beetje voor je zien. Maar in dit geval is die popster dus de dochter van M. Night Shyamalan. En blijkbaar is ze in het echt dus ook een muzikant. Maar deze rol is dus ook een beetje speciaal voor haar geschreven. En ik moet zeggen dat ik dus best wel positief verrast ben door haar. Want niet alleen heeft ze dus wel oprecht muzikaal talent, maar ze heeft dus ook een grotere rol in deze film dan dat de trailer je zou doen lijken. En ik vond haar dus ook wel gewoon een van de beste elementen van heel de film. Het lijkt me dus dat ze dus nog wel echt een carrière als ster tegemoet gaat. Als het niet als popster is, dan dus misschien wel in haar acteercarrière nog. Het lijkt me dat papa Shyamalan en haar zus, die natuurlijk ook aan het regisseren is, nu daar waarschijnlijk ook nog wel bij gaan helpen. Dat ze dus binnen hun films in ieder geval in de komende jaren nog wel wat rolletjes kan verwachten. Maar goed, hopelijk misschien ook daarbij te binnen Hollywood nog, want zij heeft dus wel gewoon echt een indruk op me achtergelaten met deze film. Oh ja, maar ik heb de hook nog niet eens verteld, want ze zijn dus bij dat concert, maar het hele ding is dus dat die vader waarschijnlijk een soort seriemoordenaar is. En het is dus niet zomaar een concert, maar dat concert is één grote FBI-val die is opgezet om hem dus gevangen te nemen. En in de eerste helft van de film blijf je dus ook gewoon de hele tijd bij het perspectief van die vader. En ik heb mensen dat dus een beetje zien vergelijken met alsof je een hit een game aan het spelen bent. In dit geval heeft hij dus niet per se één doelwit, maar het is dus wel zo dat hij echt gewoon zijn omgeving aan het bestuderen is, dat hij bepaalde ruimtes in moet sluipen en dat hij dus echt gewoon alles eraan doet om een soort van uitweg te vinden. En dat allemaal terwijl zijn dochter het dus niet eens door heeft. Die zit gewoon te genieten van het concert en hij glipt elke keer eventjes weg om dus weer iets sneaky te doen. En de vader in dit geval wordt gespeeld door Josh Hartnett, die echt wel een flink aantal jaren geleden ook een grote Hollywoodster was, maar die dus al een paar jaar niet meer echt veel gebruikt wordt. Het is dat ik hem toen een paar jaar geleden nog in Penny Dreadful gezien had en daarin liet hij wel weer zien dat hij wel gewoon een goede acteur is op zichzelf. En ik ben dus ook wel blij dat hij deze kans gekregen heeft binnen deze Shyamalan film. Het personage wat hij speelt, die seriemoordenaar dus, de Butcher, dat is wel een personage met meer diepgang en lagen dan dat je misschien zou verwachten van je standaard evil serial killer. En daardoor is het voor hem een best wel uitdagende rol die hij wat mij betreft gewoon heel erg goed heeft uitgevoerd deze keer. En ja, Shyamalan houdt er de laatste paar jaren wel van om zijn film dus een beetje kleinschalig te houden. En ik denk wanneer hij dus niet probeert om te ambitieus te zijn, dat die films meestal gewoon iets beter werken. Als je kijkt naar Old bijvoorbeeld en Knock at the Cabin, die waren allemaal prima totdat ze een beetje te wild gingen doen met hun eindes. En ik ben dus blij dat hij zich op dat front voor Trap een klein beetje heeft ingehouden. Sterker nog, ik denk ook als je kijkt naar de dialogen, wat normaal gesproken een van de zwakkere aspecten van Shyamalan films is, dat deze film in ieder geval qua script wel redelijk goed in elkaar zit deze keer. Ik weet ook niet zeker of hij hem zelf geschreven heeft, maar als hij hem dus wel zelf geschreven heeft, dan moet ik hem daar dus wel veel credit voor geven. Dan is dit misschien wel zijn sterkere werk in een aantal jaren. Ik hou er ook wel van dat hij gewoon altijd probeert om iets origineels te doen, om gewoon een nieuw verhaal te vertellen. En het is altijd wel gewoon met het gevoel dat je naar een Shyamalan film zit te kijken. En ondanks dat het dus vaak een beetje hit or miss is, wanneer die hem dus zoals deze keer weet te raken, dan kan ik er dus toch wel gewoon heel erg van genieten weer. En hij is dus ook wel gewoon een regisseur waarvan ik altijd zal blijven uitkijken naar zijn volgende film. En ik hoop dus dat hij een beetje dit soort films gaat blijven maken in de komende paar jaar. Ik wil niet zeggen dat er geen ruimte voor verbetering is, maar dit is in ieder geval voor wat het probeert te doen gewoon best wel strak in elkaar gezet. En ik denk dus gewoon zo goed mogelijk uitgevoerd. Ik zag dat de film wat gemixt
mixed reviews kreeg. Maar ik denk dat dit dus misschien ook een beetje een geval is van dat het verhaal je net een beetje moet liggen of zo. Dat het misschien voor sommige mensen gewoon net niet kan klikken. En het is ook wel lastig omdat je dus wel met je hoofdpersoon eigenlijk een soort van slechterik aan het volgen bent. En daardoor is het misschien voor sommige mensen lastig om geboeid te blijven. Dan heb je dochter misschien wel als het personage waar je dan nog wat sympathie voor kan opbrengen. Maar die heeft misschien een net te kleine rol binnen heel de film om daar echt volledig voor te kunnen compenseren, zeg maar. Maar ja, al met al ben ik best wel tevreden met Trap dus. En heb ik er gewoon van genoten voor wat het was. En kijk ik ook gewoon heel erg uit naar wat Shyamalan hierna ook gaat doen. Maar heb jij al de kans gehad om Trap ook te kijken? Laat me weten wat je van deze film vindt. En van de laatste paar Shyamalan films in de afgelopen jaren. Bedankt voor het kijken naar mijn review in ieder geval. En subscribe ook op dit kanaal om op de hoogte gehouden te worden van alles wat gaande is in nerdcultuur.